Dank voor deze verbluffende introductie. Het is waar dat ik dezelfde kapper heb als Herman Brusselmans. Overigens, voor de presentator, hij kent Italië goed. Er zijn ook barbiers die dat dan beginnen baardjes zou kunnen doen. Er was mij gesuggereerd van tevoren dat ik ook daar boven zou kunnen lezen. In de Leidse Universiteit waar ik ben opgeleid, zou dat de plek van de rector zijn. Ik weet niet hoe dat in dit nieuwerwetse instituut allemaal is geregeld. Ik vind het gepaster om dichter bij u te staan. Ooit maak ik nog een echt gedicht, dat als een uurwerk zijn kleinste wieltjes knarst en als een machtig vuurwerk uiteenspat in patronen die patronen braken, zoals wiskundige formules waarheid maken die elke waarheid schitterend vermenigvuldigt. Dat vuurwerk ben ik aan de zwarte kust verschuldigd. Van Recco zal men tot een quinto kunnen zien, tot in de zeven dorpen, boven alle tien de forten van de oude grens, waar distels bloeien, gebarste lippen zuigen aan verteelde koeien en klokken tikken als de regen op de ruis. Het gaat al eeuwen, min of meer. Klokken bijen met angst in schorre kelen. Al eeuwen hoeft het niet zo heel erg veel te schelen. Of avondrood dan wel verdriet de kin kleurt. En klokken worden vloekend van wal gepleurd. Al eeuwen brengt de tijd niets dan vergankelijkheid, gemis. Vermomd besef en al maar minder tijd. Zo klinkt het lied op vette stranden, van quinto tot aan recco, en bezweekte handen gaan in de lucht. Voor kokosbillen en plakkerige meisjes tieten die hoog gillen, ze dansen in de seks. Het staat toch aan hun kinnen. Als jij met mij wil neuken, dan moet jij beginnen. Zo gonst het lied de berg in. De tijd wordt stuk gebraakt tot ver na het fatale ongeluk. Op scooters in de tunnel naar de nieuwe dag. Dan barst het grootste vuurwerk los dat ik ooit zag. Patronen doen patronen na als in het leven. En dat vermenigvuldigt maar. Een vorm van zweven wordt denken als je eraan denkt. Want waarheid maken is een formule die je van de weg moet raken. Met een snoeiharde bimbo 110 per uur verenig jij je op een onverlichte muur. Wiskundig is dat bijkans een gegeven. Leven is hoe dan ook een vorm van heel hard overgeven. De boer die kiezen telt in zijn verwonden schuur, rekent zich net zo God tot op zijn stinkend uur. En bij de zeven forten, boven alle tien de dorpen, heeft men het vuurwerk in het dal gezien. De klokken tikken hard als hamers om kram. De bronzen klokken gonzen mistig, droef en klam. De klokken worden stuk gegooid om tijd te stoppen. Men kan niet slapen als de dingen te veel kloppen. En voor een boerenzoon alweer verdampt is tot spektakel. Het volk dat zich verzamelt
rond het tabernakel heeft geen behoefte aan gewicht. Het heeft geen zin. De brakke lijven op de stranden